Gooi hem. Oké. Next. Nee. Ach. Weg. Oké, gooi hem. Roer hem. Sap. Ach, flip nee. Wrijf op, wrijf op. Lastig. Maar druk het in. Nieuw aan die. Hoekom nie? Werkt zijn boy niet. Okay, daar ben jy. Oké. Roer dat nog een beetje doppelt. Creamy, hè? Gooi die pijp toe, ik zie. Lastig.